Ja, mijn broer. Mijn broer, weet je, ik is de beste fighter, mijn broer. Maar hier is al 100 jongens. Mijn broer, ik heb een klein, mijn broer. Weet je wat ik kan doen? Wat? Karate, boxing, rugby, judoka. Alle goed is, mijn broer. Just, Kickbox, IMF. No, waar is je certificate? Waar is het? Zij is dom, wie zei? Waar kan een mens certificate krijgen? Ah. Mijn broer, als aan je bloed, mijn broer, wie zei? Ah, Mijn broer, ik heb een klein, mijn broer. hoe spannend. Ik bekleed toe, oe, mijn broer. Zo, wie zei? Met wie? Mijn broer, wie zijn wie ik bekleed aan? Wie? Jackie Chan, Bruce Lee, alles. Weet je ook, kom maken alleen die movies zien. Van, ik heb hele blauw ogen gezegd, mijn broer. hoe spannend. Kom ik hier naar het land, man, van ik was honger. Hoe spannend, mijn broer. Je praat bij je. Oh, die man is Spaans. Ja, van mij ontspannen. Koos ik en zij bekleed, nou. Nou, kom. Kom, mijn broer. Ik wacht. Laat me slapen vat, man. Als zij stekers. Kom die kant. Als zij stekers. Die man, mijn broer. Oh, zij komt. Oh. Ik waarschuw jou. Ik waarschuw jou. Wacht. Als zij stekers. Klabie. Oh, ja, zus. Ja, zus, die man toets mij. Als zij stekers, klabie, hè. Als zij stekers. Als jij wil reden bekleed, zeg mijn naam gewoon MK. MK? Dom dan. Ik wil niet bekleed, man. Maar ik wil zeggen, ik kan niet met Jackie Chan stijl gebruiken, man. Maar mijn broer, ik zal je doodslag, mijn broer. Oh, ja, die man vloekie. Hoe kan vloek zijn? Ze kan niet vloekie, mijn broer. Mijn maat zit, je kan niet langs mij vloekie. Maar als jij stekers, nou, hij loopt weer. Hij komt je weer terug. Hij loopt weer. Als hij nou weer gaat lopen, hij gaat ik je lelijk slaan. Hij loopt. Hij loopt. Zijn veel. Oh,